Van de middag wie in het filmhuis in Ljouwert de première van de Omroep Friesland docu-soap Frieske muziek in Eerste Riek. Frieske artiesten als Riet Wiersma, Anneke Dauma en Pieter Wilkes reizigen in een bus met Frieske fans naar Eerste Riek. De docu is van morgen onder mijn vreed te zien bij Omroep Friesland. Oh, wat hebben we een prachtige week gehad. Een Frieske week met Frieske muziek in Eerste Riek. Geweldig. In het filmhuis in Ljouwert wie in de eerste 2 afleveringen van de docu-soap te zien op een groot scherm. Om in de stijl van de reis naar Eerste Riek te blowen, waren de bezoekers uit Friesland ophellen met de bus. Voor gewoon fans wie de reis naar Eerste Riek heel bijzonder. De muzikanten ken ik allemaal. Ik hou van hun muziek. We hebben een prachtig gezelschap altijd bij de hand. Vorig jaar was het groter, dit jaar was het wat kleiner gezelschap en dat was wat smoeker. Heel gezellig. Een van de beide programmamakers, Herman Sielstra, vindt dat ze erin slagen binnen wat ze veregen hier bij de documentaire. Ja, wij wonen eigenlijk de muziekjaren litten en ja, de verhalen van de mensen. Dus elke die met een reis maakt, die zit er maar in reden.